gaan weer een openingsdans doen. Is een kwestie van geduld, rustig wachten op de dag. Dat heel hard in de zon, dat heel hard in de zon. Want de film en een dag, dat hoor ik door mijn stuk. Dat zit ik niet zo denken, ik heb dat muziek. Dat hoor ik op mijn spoor en weer morgen ren. Door heb ik mijn ronde, ik weer herken. Heel veel succes en start de show. Please
sais. Danique Jans en Fabienne Kremers. Deze kan Limburgs kampioen worden met 71,2 punten. Geëindigd met 67,3 punten, Emily Tiebos. En Nederlands kampioen met 7 verder de categorie Duo Junior midden sectie A. Die hadden we vanmiddag 1 optreden bij, dat was van Cynthia Jansen en Melanie Jansen. En zij zijn kampioen geworden met 73,3 punten. En de nu zijn geplaatst voor het NK. We gaan verder met ensemble senior basis sectie. We hadden vanmiddag 1 optreden bij, het waren Anne, Karin en Kelly en ze behaalden 67,6 punten. In het midden is het geworden met 73,3 punten, nummer 23, Cynthia Jansen en Melanie Jansen. En zij zijn kampioen geworden met 71,3 punten. En de
os. Toch? Op de os. Ja. Ja, die jongen allebei. Willen jullie voor bent? Jullie nog bezig om hem vasthalen. Zit maar staan. Wat genoeg al? Doe normaal. Nou nee, Cynthia. Jullie moeten nog weer die kant. En later links van jullie. Misschien niet meer hè? Hier is. Zou je plat op de muur leggen? Of jullie zo recht eronder zitten? Op de buik. Ja, dan zit je door hè.